is nou het succes van jou? Ja, ik denk dat je gewoon normaal met de makkelijke nummers bij de mensen moet blijven. En je ziet het, ze pakken het gelijk op, ze zingen het gelijk mee. En dat is de hoofdzaak, dat je dat hebt, dat je mee hebt. En ja, anders ja, de mensen, je ziet ze zeggen van, oh hij komt, dan komt hij aan, nou hop, en dan gaan ze al heen. En dat succes, dat kan je niet maken, kan je niet breken, kan niks doen. Dat gaat gewoon door. Echt een ouderwetse havenzangergevoel. Ja, en dat zijn de nummers van vroeger ook nog allemaal. Maar ze zingen ze wel allemaal mee. En dan niet alleen de ouderen, maar de middenmoot en de jong die zingen het ook mee. Ik heb nu dus de nieuwe single gemaakt van, ja, ik denk overal mag je staan. Maar denk je mag niet de kroeg uit voordat alle biertjes van de tapkast af zijn. Hè? Daarom heb ik gezegd, zolang je biertjes op de tapkast staan, gaan we nog niet sluiten. Dus een soort 's nachts naar tweeën. Nou, het is een beetje tegen 's nachts naar tweeën aan. Ja. Maar na tweeën gaan ze in dat kroegje bij mij nog door. Want dan gaat de deur dicht en dan gaan we door. Die jongens van Verhoebelaken, die hebben hem geschreven. Maar het gaat eigenlijk lekker over de kroeg, weet je wel. Jongen die gewerkt heeft en dergelijke, en dat komt erbij. En dan vrijdagavond gaat ze een meisje ophalen en dan gaan ze naar de kroeg toe. Nou, op dat verhaal zit het, hè. Ik wil niks bereiken, ik kom niks meer te bereiken, maar ik wil erbij blijven. Zo, lekker gezellig. Dit is toch prachtig, zoals je toch zo'n heel plein daar, toch weer met 2 nummers. En dat is kort, hè, met 2 nummers. Maar dat je zo'n plein met 2 nummers toch weer even helemaal losraakt. Helemaal lostrekken. En dan hoef je niks meer te bereiken, want dat heb ik alweer bereikt. Ze zijn er weer los geweest. Dat is hetgene wat ik wil bereiken.